Friesland. Jongpraters bij René Koster. Omroep Friesland. Alle dagen night. Goeien en welkom bij Jongpraters. Een bijzonder programma in Oren de Steerteverkiezings van waasje 8 maart. Alle dagen komt je dan een listloekerdel en we nemen de tijd van een goed peteer. Dus net al in de verkiezingspraat in one-liners en soundbites, maar een oeren de tijd van een goed peteer. En niet dat peteer trouwens net alleen nog maar politiek praat, maar bename ik romte om een idee te krijgen van de persoon erachter en wat hem of haar drioot. Te jaren op een radio en te zien op uw internetstuurder, omloplive.nl. En trouwens, nee, en ik on demand, dus wanneer het jou maar willen. Boven dat draai ik muziek dat de gast wat mij had. Dat ik zo zitten, kinderen maar noefelijk van zitten. Dit is Jongpraters, Jong met de listloeker van GreenLinks, Retse van der Honing. Nou, we zetten voort maar uiteen. Welkom. Ja. Radio en televisie, is dat nou spannend trouwens van een listloeker? Ja, vind ik wel. Want Ja? wij zijn natuurlijk, we zitten in de provinciale politiek. En dat hebben we nooit zo heel veel aan ijs. Dus we zijn net zo'n hele soort op radio of televisie. Maar net zo vol een nijs. Nou ja, als listloekers net, vind ik. Tenminste, maar dat lijkt misschien aan dat GreenLinks daar wat in onderbedeeld wordt. Dat zo kennen. Maar dat is net dagelijkse kost voor ons. Dus, en nou allebei tegelijkertijd. Dus ja, dat is best een beetje spannend. Ja, viel dat ik als een les die het op schouder draagt? Nee, ik geloof het net. Want als dat net was, dan moest het dus absoluut net aan beginnen. Het jet er gewoon bij. Dat is als listloeker, dus ik in het best. Dus ik aan dit soort programma's mee dorst. Dat was ik graag, want dat was graag vertellen was versteerd. En we het meest vooral op GreenLinks stemmen met. Dus Ja, en wij hebben dat ook heel erg nodig. En dan dacht ik, Retse van der Honing had de krets. Nog om. Want hij is trots zijn medesteerleden zelfs uit erop met dat beste die beter. Dus als er iemand is die het goed kent, dan hij wel. Ja, ik heb het ook nog dan. Dat hiek ik trouwens van tevoren in de mail. Ik heb er zin aan. Dus Ja, ik werk op teert, jong. Hè? Extra beteerd, week je al. Happen we er zin aan. Nee, het is hartstikke leuk dat we dit sowieso dat dit er is. En dat er, wat dat omgeeft, zo volle aandacht is. Ik vind het op. En dat ik de provinciale politiek, dus bij de soort mensen is het toch net erg bekend. Wils de provincie heel bepalend is op heel veel onderwerpen en terreinen. Dat we zo uitgebreid in het ijs komen kennen. Dat is natuurlijk heel goed. Ja. En nogmaals, dat doen wij heel graag aan mij. Ik net alleen, maar mijn collega's ook. We hebben al rond het meest van schrokken. Waar ik het meest van schrokken ben. Nou, dit weekend ben ik erg schrokken van het feit dat ze bij PVV-kandidaten het huis beklad hebben. Daar ben ik van schrokken. Omdat dat nou juist iets is. Wie dat ik gebeurt, waarvan ik vind dat het absoluut net kan. En net mij. Politici, politieke mening, ja, in een echte democratie, juist mij akkoord in debat op te lossen. En dat met debat, mij wat mij betreft, heel scherp is. Dat mij echt wel even te knallen, vind ik. Okay. Maar wel binnen de lijnen en net daarbuiten. De regels van het fatsoen, zeg maar. Absoluut zeker. Ja. En het gaat net om de vraag als het er wel of net in is best, maar de persoon die dat oer komt. Het gaat erom dat stad net dorst. Sa yes net mijn kramp in. Dan komt ik op een schaal terecht waar ik mij net betussen viel. Wat hij doet die als listloeker van GreenLinks van de Steerten, doet dit wel badden bij orenkandidaten? Daar zullen er wel eens vragen. Ik van ik mij snel reageert en daar in mijn aukeur hoe kenbaar maken. Dat heb ik dit keer net gedaan. Die misschien wat waar met. Vorige keer over Zwolle, hè. Vrouwen de Linus dat ik bad. Toen hebben we verschillende Twitterberichtjes over gaan letten. Jongens, doch dit net. Dit is gewoon echt sfeer betrokken. Dit is belachelijk. Maar dit je belde de kandidaat dat het om dit net op of de listloeker van die partij? Nee, ik ken die persoon toevallig net. Persoonlijk ken ik ze helemaal net. Ik heb lezen dat op het wenten dacht ik dat die beklapt binnen. Ik weet niet eens precies wie dat binnen. Waar ik kennis van heb, is dat het gebeurt. En Ja. dat dus politici binnen die op een lijst staan. En vanwege dat feit thuis opzocht worden en huis beklad wordt. Dus daar ben ik wel verschrokken. Ja. Dat vind ik. Het is net de eerste keer dat het Bart. Maar nou ging dit nog om PVV-leuzen, anti-PVV-leuzen, maar dat het nou anti-Joodse leuzen west hier. Hieft het er dan ik bij Litten? Nou, dat weet ik niet. Misschien wel. Misschien Ik op dezelfde denk manier. Ik denk het net. Weet ik niet. Het is soms reageer je daarop, soms net. Dat is het net altijd. Deze keer heb ik het net niet. Maar de vrees mij wel. We hebben eens verschrokken. Wat vind je daarvan? En dat leidt tot onverlet.
ik vind dat volgend jaar ik hut op zee dat dit soort zaken gewoon echt net kennen. Dit hebben we dus ik net waan. Was ik vind van de PVV. Ik bedoel, ik ben op een kant ik eens mij die partij, maar dat doet er net aan. Hier gaat het erom dat is bekoor dat zelf mijn respect orde benaderen moest. En dat is de enige manier om het ik van orde te krijgen. Op deze manier een samenleving en met elkaar omgaan, dat is onwaardig, dat is antidemocratisch, moeten we net waan. 18 maart in de stedenverkiezingen. Hoeveel ik meestal hier die zitten van het ben wel stedenverkiezing, maar feitelijk is het gewoon een soort peiling van het kabinetsbeleid en dat vanwege die Eerste Kamer. Dat is natuurlijk een beetje zo, hè? Want de steden die kiezen naar de Eerste Kamer. En de Eerste Kamer is natuurlijk heel wichtig voor het kabinetsbeleid om dat terug bekend te zetten. Dus ja, de landelijke politiek bemoeit zich er volop mee. Dat is trouwens altijd. En daarmee ben het net alleen meer verkiezingen voor de provinciale steden. Dat kerst objectief vaststellen dat dat is. Dat is jammer, maar het is wel zo. Dus het is ik terjochte dat landelijke listloekers ga je mij bemoeien en dat Rick Jong ook nog weer een listloekersdebat op de landelijke televisie is, hoe landelijke thema's. Ja, ik vind het eigenlijk net, want het wordt toch, worden de provinciale verkiezingen worden toch kaapt door de landelijke politiek. Dus misschien moet ik maar zo nadenken of het nog wel zo wijzen moet dat de provinciale steden de Eerste Kamer kiezen. Ik denk dat we daarmee ophouden moeten. Met de Eerste Kamer zelf of met die getrapte verkiezingen? Nou, misschien met de Eerste Kamer zelf ik wel, maar sowieso met die trapte verkiezingen. Ik ben net zo'n grote voorstander van trapte verkiezingen. Ik vind dat volksvertegenwoordigers met een rechtstreeks tot volk zelf kozen worden. Dat is volksvertegenwoordiger. Dat is de Eerste Kamer net. En dus eigenlijk een instituut net meer helemaal van deze tijd. Dus wat dat betreft is er alle reden voor om daar nog eens heel goed naar te zien of dat wel langer met. Jorritsma, de commissaris van de Koning, het lest ik zo'n item daarom maken. En daar wie ik het wel heel erg mee eens, want die hier de kritiek van ja, de landelijke politiek kaapt eigenlijk onze provinciale verkiezingen. En daar zit wel wat in, ja. Ja, maar je broek nou het woord kapen, Ja. en dat begreep ik wel. Maar je begon mee te zeggen, het is eigenlijk ik wel een beetje een peiling voor het kabinet. Dus dan is ik net meer kapen, want dan jet het erbij. Ja, maar als het ook gaat om de vraag. In die zin wordt het kaapt omdat landelijke politici zich heel nadrukkelijk bemoeien met de verkiezingen en ik naar een taal loeken. En daarmee de eigenlijke reden waarom we deze verkiezingen hebben, namelijk het kiezen van de nieuwe provinciale steden, wordt een beeldrakkend. Dat leidt net aan je, want we moeten hier niet in het zetten. Maar dat is natuurlijk wel wat er feitelijk gebeurt. En dat vind ik geen goede ontwikkeling. Dat noem ik toch kapen. Ja. We zitten hier nog om tafel. We Ja. zitten over een heel soort zaken. Politieke zaken, maar ik hoor dingen. En we zullen van nou ik muziek draaien. En dan muziek werd in dit geval joh wat mij ha. En als eerste stiert op het lijstje een Nije Dij. Waarom was dat graag hier? Ja, Nije Dij, wie de titelsong van de film De Sweeper, De Gouden Sweeper. En van de morgen is Renze Westra verstonden. Dus ik vind dat eigenlijk een heel goed nummer om nou te draaien. Oké, maar Renze Westra, dat roept wat bijzonders bij jou op? Nou ja, het weer natuurlijk de acteur. Ik vond het gewoon een prachtige acteur. Ik bedoel, het is een standbeeld van de Friese acteurs. En dat weer hij al gewoon in de films werden in spelen. Hè. Zijn stemgeluid, zijn hele uitstraling. Ik vond dat geweldig. Ik vond een geweldige acteur. En hij is goed verstaan. Dus ik denk... We jaren naar de kast en we tinken om Renze. dat doen we. De nacht is voorbij, de zin is vrij om heen te gaan. Als het de dij, de moon is te nij om stil te staan. Het leven wie wrang, het wacht zin te lang, het neemt een keer. Wees maar niet bang, nee weer bang, het hoeft net meer. Zulk in die beginnen, dat ik net bij die ben. Je hoef ik voor ons rennen, zonder zin. Jou met die hand, jou met die hart, als du het doos met mij. Hier is mijn hand, hier is mijn hart, jou mijn bestaan ondij. Lang wie het gaat, en zuster, als komt het dij, vindt het lucht, zien wij.
tyfoon, begin op de nij. Leefde had woon van mensenboom, maar vogelvrij. Er zal geen dag beginnen dat ik net bij die ben. Geen hoeveel van ons rennen zonder zin. Jou met die hand, jou met die hart, als du het doos mij mij. Hier is mijn hand, hier is mijn hart, jou met bestaan en daar. Lang wie het kort en zuster, als komt de dag, via de lucht zien wij. En zuster, als komt de dag, niet het lucht zien wij. In een naaie dag. Muziek van De Kast en Nijedij, de Grutte Trobbraak van De Kast. En we draaien het op speciaal fysiek van Retse van der Honing. Hij is te gast in het programma Jong Praters. In oren naar de steerteverkiezings van 18 maart praten we van Joet al alle dagen met een listloeker. Om beter met haar in de kunde te komen. En een van de manieren waarop dat kan is jaren naar de muziek die de gast mooi vindt. En behalve dat dit mooi van ons wie ik, omdat Renze Westra Joet verstoren is. En als onthink en ik on hem dit noemer. Bist u trouwens verder wel wat een muziekman? Nou, ja, een beetje wel. Speel je in korps of nou, piano? Ik heb vroeger in een band spelen, als drummer. Ik heb periodieën. Maar ples krijg je nog ervan om in al die kroegjes en clubhuizen zo'n drumstel naar boven te taaien en die jongens letter trappen en zo. Dat gaat wel snel van film. Kom op. Ja, nee, precies. maar daar hebben we hier wat dieren en heel snel dan doe ik dat nou wel eens. En wat voor muziek hebben we dan? Ja, dat is dat wat blues, wat rock, zeg maar. Dus wat covers, zeg maar. Ja. Vooral bluesmuziek, dat vind ik leuk om te spelen. Maar zo lang gebeurt dat dus nog? Jawel, ja. Dus binnen wel eens een keer mijn bandje of een optreden of zo, dan kies mij toch. Maar dan ben ik natuurlijk net al te oefenen. Dus dan komt blues dan het best uit, want dat gaat net zo heel vlot. Nee, okay. En dan mij een beetje aan markeren. Dat hoeft net zo strak te wezen. Dus dan is het krek of dorst het al mee opzet. Dat jij het eigenlijk staat. Ja, precies. Dat moet een beetje ernaast zitten. Ja. Retse van der Honing. Waar stier die in Witsen? Waar komt wij oorsprong? Ik uit Jereveen. En daar heb ik wat mijn hele leven wennen. En wat voor soort huishouding? Was zij een arbeidersfamilie. Mijn heid werkte bij de wetleiding, die wie de groenwerker. En mijn mem wie verpleegkundige. Wie had dat nou? Vroeger weer dat zuster. Hè? Maar al opmerkelijk dat mem ik een baan boeten. Dat wie in het begin van, hè? In het begin van de trouw, maar daarna doen wie gewoon de vrouw stappen. Ja, kwam de band. Nou ja, die ben er nogal wat van kan. Dus ik heb mijn zoon bij. En daarna hier mijn mem, ik altijd wel werk, hè, die gewoon kantoor, een schemaatje van alles en nog wat. En thuis werk ik, naaier en zo. Dus al die kleinen die daarna in die grote winkels zongen, zeg maar, die hier mijn mem thuis ik nog niet. Ik zat het nog uit gebeuren. Soms stations let, dus dat wie een arbeidersfamilie. En in die rij van zo'n, wist dan ben ik de treden. Ik heb twee oudere zusters. Ik zeg altijd, ik ben opgegroeid met 3 mem en toen kwam ik. Ja. En
Heeft ik een speciaal plak in die huishouding? Wie speciale dingen altijd van die? Nee, dat geloof ik net. Dat heeft die grote huishoudings, dat geloof ik net zo. Dat is dan een heel speciaal plak heeft of zo. Nee, het wie een vrolijke wat Maar wie zo de studiebal van Stel bijvoorbeeld? nee, helemaal net. Oh. Zelfs. Ik heb het op school altijd heel slecht gedaan. Wie let er nooit op. Ik hier de kappen nooit bij. Ik kwam te let. Ik vergeet zelfs om naar school te gaan. Wat best onvoorstelbaar vond. Ik werd dus allerlei trof van alles en nog wat. Dwattelijk. Ja, en dat is eigenlijk nog steeds zo. Dus, Dus laat ik wel eens een stedenvergadering hoor. nee. We hebben fractieassistenten en die willen, dat helpt ergens. Ze krijgen dus de hele tijd toch sms'jes en berichtjes en agenda's. Wat denk erom? Ja, en zo hebben we natuurlijk nog al jaren van die moderne media en telefoons en dat soort dingen. Daar staan ik agenda's in. Dus als er op een oorplak iets in mijn agenda zet wordt, dan krijg ik daar direct een berichtje van. Dus Maar het zegt misschien wel wat over jouw karakter. Ja, absoluut. Ik ben net, wat dat betreft, net volgens wat gotisch, zeg maar. Ja. Creatief, ja, dat steeds werk was. Ja. Had ik wel eens les van, dat ik chaotisch ben? Ja, tuurlijk. Maar het is, ik ben zalig om alles heel keurig uit te weten en op orde te hebben en precies die agenda in orde te hebben en dat is niks vergist en dat is nooit wat kwijtrakkers, dus dat lijkt me echt een... Ik ben stikjeloos op die mensen die dat goed kennen. Wat is er wel eens heel erg misgong omdat je chaotisch bent? Nou, dat kan ik me eigenlijk net zo voorstellen. Behalve dan als de uitspraak wel eens mist of de letkomst of iets vierst om mij te nemen. Of dat is net nog tarrie het best omdat het viert het best. Dat viert het wel. Maar de situatie dat is dan heel snel improviseren en heel creatief geweest. Ja. Maar die mensen krijgen wel eens het stempel onbetrouwbaar. En dat een politicus iets net wil. Nee, maar aan de andere kant, ik mensen die dat wel heel goed kennen, die krijgen dat stempel ik wel als de zoals politicus krijgt vrij snel het stempel onbetrouwbaar. Daar hoest echt die bestheid voor. Nou, ik denk dat het in dit geval wordt afvalt. Nog even waarom naar die Bennett. Jowien dus dwattelijk, daar komt het wel op deel. Ja. Wij uteren dat in. Win je soort op plaatsen te vinden, het laan in? Of... Nou, in het Lanek, begin vlakbij huis. Dat is nou helemaal volbouwd, maar dat we toen nog weiland, daar aan Kein. En daar weer ik gek op. Daar weer ik een boer aan het melken, dat is Hendrik Kramer. Dus de paken van Sven Kramer. De retenrieder? Ja, precies. En dus daar ben ik vooral mee zei dat het eind van de landbouwskwallen, dus dat met 15 en 16 met tussenpozen kwam ik er heel veel over vlieren en dan hoop ik hem op een boerderij. En toen word je ook boer worden, denk ik. Ja, word ik absoluut boer worden. Toen ik 12 weer, toen word ik boer worden. Dus toen word ik naar de landbouwskwallen en toen dachten we zo naar Mut maar. Dus toen ben ik naar de landbouwskwallen gegaan. Ja. Maar dat was geen succes. Nou, dat was steeds het weer succes, want ik heb diploma al hebben. Maar het is net een succes was in die zin dat ik daar nog zo verschrikkelijk mijn best in heb. Maar die jongens hier in dat boeren vermidden, wat heb je daarvan leerd? Dat is weer prachtig. Sowieso in het land om Banjer en Mackay omheen. Maar ik discussiëren. Discussiëren? Jazeker. Hendrik Kramer, dat weer een hele goede prater. Dus daar discussieer ik van alles mee, onder het melken en onder het haaien en wat ik maar dieren. En dus daar hier ik al heel betierd debatwedstrijdjes mee. Ja, we hinten even hoor dat je de beste die beter neemt worden van de steden, maar de oorsprong daarvan laat je misschien wel. Daar heb ik wel debatteren geleerd. Dat leer je trouwens het beste van mensen, mij waait volslijn oneens binnen. Wie dat ik samen met deze Kramer? Nou, soms wel. Wie dat ik hoop op politiek. En nou deed hij dat net zozeer om mij een mening op te lezen of zo. Daar ging het die man helemaal eigenlijk net om. Hij vond het wedstrijdje voor die mooi. Ik een hutreader. Dus de wedstrijd voor die prachtig. En ik net herinner dat ik hem ooit van de mond heb. Hij altijd weer werd, hij eigenlijk altijd het leste werd. Dus daar ben ik, als het gaat om debatteren, ben ik daar. Is daar wel wat gebeurd. Ja. Waarom die reden doe ik wel, zei van, domme sletter de politiek maar in, jongen? Ik heb me herinnerd dat meestal dat wel eens in mij zeiden, ja, toen ik. Dit vriend voor de politiek. En wat de hele tijd terug. Nou, dat dacht ik, daar begreep ik niks van. Waarom ze dat vonden, nee. De wie ik helemaal net een interesse voor de politiek als zodanig. Jawel. Wow. Ja, zeker. Ik heb hetzelfde niet herinnerd, maar jij mijn memles nog vertellen dat ik soms monster let op squallen kwam omdat ik de kranten nog lezen. En dan lees ik dus de bericht over de politiek. Dat weer wel leren squallen of zo. En dan zag ik soms sommige winnen op in het woordenboek om te zien wat het betekent. Ja. Dus die interesse weer er wel? Ja, dat wel, ja.
Maar naar alle gedachten net zo royaal onwezig bij de meeste jongens en famkes van Lambers kwallen. Nee, dat denk ik net. Dus win je daar dan een soort van buitenbeentje? Ja, in sommige opzichten wel. Dus ja, daar praten ze op gevallen ik net zo bot hoor. Dat soort dingen, daar heer ik het dan net hoor. Maar dus wel, ik bij mijn broers en zussen. En dat er een debatten weer op televisie, hè, toen nog met Den Uil, Wiegel, Marcus Bakker, Koekoek. Ja, dat werd een nation als een voetbalmatch. Ja. Daar werd ik op praat, zeg maar. Ja. Er zit humor in. Absoluut, ja. Ja, en ik heb me nog herinnerd dat ik begreep net alles, maar ik vond dat wel heel erg mooi, ja, om naar te zien. Ik vond het fascineerde mij, ja. Begon het toen een beetje te jokjen van, dat zoek eigenlijk ik wel in die grote arena van de Tweede Kamer? Nou, nee, dat net. Ik vond het wel heel mooi, zeg maar. Dus ik heb van nou heel jongs aan heb ik altijd wel politiek volgd. Op televisie, kranten, debatten in de gemeente en zo, daar ben ik altijd wel bij. Maar wanneer begon het moment dat je dacht van, maar dat hebben we ook eigenlijk zelf wel in mij gedaan? Want ik had zelf wel een opvatting die ik wil vertellen wil. Ja, dat weer op mijn 18e, denk ik. Dus toen, Nou, dus ik al redelijk jong. Ja. Politiek actief? Bij een politieke partij? Nou, ik zit toch vooral bij de vakbond. Dus ik wie bij mijn zandje ben ik aan het werk. Ik kwam van Lammerschool uit, toen ben ik aan het werk. Ik werk toen bij een hele bekende fietsenfabriek. Batavus, denk ik? Ja, precies. Ja, maar ik ben net te zuinig gedaan. Nee, precies, bij Batavus. En bij het trouwens hele goede fietsen. Dus, nou, dat hier er nog, we kregen net bij, maar kleren, het is live. Toen al. Maar ja, dus ik bij de vakbond. En dan kwam ik op ledenvergaderingen en zo. En dan zit daar de vakbondsbestuurder erbij. Die dacht, oh ja, die jongen heeft wel, die heeft misschien wel talent. Dus zo kwam van 10 te horen. En toen wie ik op mijn 20ste, denk ik. Toen ik bij de FNV aan het werken, bij de FNV-jongen. En bij de FNV is eigenlijk elke niet van de Partij van de Arbeid in die tijd. Nee, dat weet ik net. Toen wie ik lid van de CPN ben. Dat wat is, CPN? Van de CPN, ja. Van de communisten? Van de communisten. Dat is wat nou eigenlijk SP is. En, dat is misschien qua politieke standpunt, maar daar zie ik dan wel door achter, toch? Ja, daar kwam ik toen ik achter, toen ik lid van weer. Dus toen ben ik naar het Oostblok geweest om te onderzoeken of dat klapte. En Hongarije en Tsjechoslowakije toen nog. En mijn conclusie weer dat klapte. Dat is net al het beste. Dat wie geen vooroordeel wat we hier in het Westen over het Oostblok hier. Sommige dingen absoluut wel. Maar heel veel andere dingen net. De levensstandaard weer daar verschrikkelijk. Vrijheid van meningsuiting weer daar lang net wat wij hier. Maar vooral de levensstandaard weer daar verschrikkelijk aan de binnenkant. Ja. Maar op het moment dat je erachter kwam, had je afstandelijk afstaan naam van dat als een jeugdzonde, dat stukje verliezen? Ach, dat vind ik altijd zulke jeugdzondes en zo. Nee. Ik heb niks fout. Er is niks op zin om te zitten van ik had het volslijn verkeerd, jongen. Ja, natuurlijk. Dat hier neerwezen, man. Direct jeugdzondes. Nee, zo voor mij, wie de praktische politiek. CPN wie toen voor mij de partij die heel consequent opkwam voor mensen die het min hier. Die alleen heen komt hier, die werkloos werden en die geen kansen hier. Volle meer dan toen ik de Partij van de Arbeid die. Hè? Want die zeiden dat wel met die inderdaad nooit. Maar die kon toen in één keer de AOW verbezinnigen en de arbeidsongeschiktheidsverzekering. Dus dat wie de droofveer. En dat weer voor mij, dat ik ja, maar dat ken net. Dus ik koos voor een partij die toen voor zijn, dat doen we dus net. Ja. En daar komen we voorop. Dat leren voor werknemers, maar ik voor liefst zelfstandigen en MKB-bedrijven. Die standpunt hier zeg. En wat daarbij kwam, dat er een Leninistische tak zit, zeg maar, die het ik opnam voor wat er in de Sovjet-Unie barde. En dat wie voor mij helemaal net een droefveer, dat totaal net zelfs. En die is toen, ik ben die club al, hier is een vernijdersbeweging, zeg maar, die ik heel erg afstand nam van wat er in het buitenland gebeurde. En dat is dus helemaal naar de Nederlandse verhouding. Ja. En dat was bij Cuba bijvoorbeeld en Chili op een gegeven moment, maar... Ja, nee. Maar het eerste blok, dat weer had nooit een echt soort ideaal van hem hadden we net Nee, totaal net zelfs. Nee, helemaal niet. Ik neem aan dat die droogveren van jou nog altijd hetzelfde binnen als 24 Friedrich Hierlin. Ja. Waarom zit je dan bij GroenLinks en net bij de SP? Omdat ik vind dat GroenLinks... Zo, wat ik zeg maar toen in die tijd al vond van oppositiepartijen, dat is dat ze heel erg share en te weinig alternatieven in. En toen ik in de gemeente kwam, van de JRVN, toen zit ik samen together met Kees Veenstra. Van GroenLinks? Voor GroenLinks. En toen was mijn idee bij met de ophouden bij een oppositiepartij te wijzen, met getuigenispolitiek. Daar moest gewoon meedoen
aan de macht en dan proberen ik in die macht dingen te verbeteren en te verhoren. Dat werd voor hem dus ik slagen. We zijn toen voor het eerst is GreenLinks daar in het college gekomen. Kees Visser was toen wethouder. Zet hij daarna nog een periode dienen. En dat bevoelde mij volle beter. Dan kerst ik onderhandelen. En dan kerst ik dingen voor me brengen. Meer dan dat ze alleen maar vertellen, kerst waarom iets net dood. Dat heeft mij nooit erin. Maar ik heb toch wel gelijk. Ik heb, Ja, dat vind ik voor al die oren listelijk hoe zit de kopen, kan ik nou verklappen dat ik lieg heb. Ja. Hun net. Dus dat heb ik al. Ik denk dat zij dat ik vinden. En dat is Dat is het uw beste aardige scherm. van democratie. Ja, en dan dat- mij wij uiteindelijk ik nog zeggen als Ja. kiezer wat het won had. Precies. Maar waar het dus om gaat, dat is dat ik echt voor me kon krijgen kerst. Ja, maar dat daar is- wil ik nog wel even op trok in. Want je zegt van, het gaat feitelijk om de macht. Ja. En met alle respect, GreenLinks is een liedse partij. En het Ja. zorgt er net nu dat het een grutte wordt. Ja. Als ik jou weer, maak ik me kreklieke druk over al de zaken wat jou je druk van mij. Maar bijvoorbeeld onder de hoede van de Partij van de Arbeid. Zijn die partij wat naar meer links te scoren, als dat je opvatting is. Ja. En daarna boppen te Ja. jouwen. En hij volle Ja. grutte natuurlijke achterban. Ja, maar als je een linkse sociale politiek vieren was, daar heeft een linkse en sociale partij van nodig. En de Partij van de Arbeid is dat net. Dat is GreenLinks wel. En het is mij de taak om uit te lezen waarom het meesten dan net op PvdA stemmen met maar juist op GreenLinks. Nou ja, daar ben je al een beetje mee dwaande. Ja. Vooral terug te zitten wat de Partij van de Arbeid net is. Maar wat is GreenLinks dan wel? Ik denk dat GreenLinks heel bewust kiest, door ik in Friesland, voor juiste sociale politiek. Als voorbeeld, het sociaal domein van de provincie is afgeschaft. Net dankzij, dat alleen nog ondanks de PvdA, maar juist dankzij de PvdA zou ik bijna zeggen. Wij van GreenLinks van Voen, altijd Voen, dat willen we net. Wij willen, maatschappelijke provinciale organisaties willen wij steunen. Like als het COC, FSU, voor uitkeringsgerechtigen, Toomba, dat soort clubs. Die vinden wij dat die een belangrijke, wichtige rol hebben voor onze Frieske minskips, dat we dat dan zeggen. En dat willen wij stipje. Dat willen die oorpartijen willen dat, of de grote partijen willen dat in ieder geval net. Dus als dat echt was, dan was het dus op een partij stemmen die dat ik echt vind. En dat is zoals bij de PvdA net. PvdA heeft in de positie zitten dat ze dat keren konden, die hebben dat net in. Dus dan heeft het net zo volle zin om die aan te sluiten bij mijn partij. Was het dan toch helemaal net meer best op dat punt. We praten met jou als listloeker van GreenLinks. En dat doen we in Riegen peteren onder de naam Jongpraters. En het aardige is, dat is eigenlijk een beetje in de mand even met de Ljouwte Kranten. Voor de mensen in de Ljouwte Kranten al een stuk. Voor de meesten die het mist, die maar het nog maar even opzietje. Ik een portret van Rets van de Honing. Wat Maas wordt er een portretje in de krant gepubliceerd. Dat wij jongens dan altijd onlering voor dit even op tropborduren kennen. Er zien wel een paar dingen niet meer van. Toch, daar word ik nog wel even door haar. Met uw welnemen. Het favoriete boek, het handboek sterrenkunde. Ja, Nou, kan je dat kwaad uitlezen? nou ja, ik hier vallen meer boeken op schreeuwen, maar dat mocht net. Er moest één boek. Uiteindelijk in je? Ja, moest één boek Ja, en dan kiezen. sterrenkunde? Nou ja, die orenboeken hier, te maken met onderwerpen die erin stonden. Ja, maar dan even lezen waarom die oren... Nou ja, waarom sterrenkunde? Ja, dat vind ik wel dat is heel fascinerend, sterrenkunde toch? Als die jou vreest, is het heelal eindig of oneindig. Daar kun je helemaal gek voor worden trouwens, als het te lang Ja. terugdenkt. Maar op wat dingen voor te weten, dat is schitterend. Hoe ontstaat nou het heelal? Wanneer is het leven ontstaan? Hoe ontstaan sterren? Hoe ontstaan planeten? Hoe komt het leven daarop terecht? Er zit al iets eigen, ja, Jerk wel. Eens om C-kwadraat heb ik protte moeite verdwaan om dat te begrijpen. Maar, dat vind ik heel fascinerend. Het fascinerende ervan is dat ze het eigenlijk nooit begrijpt. Het is zo gauw als tekst dat ze er iets van wist, dan is het binnen direct 10 onderwerpen die ze nog net snapt. Dus zie je nou wat in wat meer opvoel je? Ik ken letterlijk wel eens langer daarover opbouwen. In een auto van een Italiaans merk, daar riep je op in een Maserati. Nee. Dat is uitbesteed, dacht ik, aan directeuren van woningbouwcoöperaties en zo. Nee, ik heb een hele eenvoudige Alfa Romeo. Oké. Maar altijd al in rieden? Is dat zo'n merk dat dan helemaal bij jou jet? Nee, helemaal niet. Dat is helemaal tafel dat ik daarin in riet. Verdedigd waren gewoon gekocht. En, zoals ongeveer zoiets. Ik ben er, ik heb hem gekregen in de tijd van mijn schoonheid. En daar riet ik daar dus in. Maar ik heb zelf helemaal niks met auto's. De keer daarvoor ik een auto heb aan mijn zwager gevraagd. Was er een auto voor mijn keepje. Wat met het verwijzen dat ik ze dan maar reerde. En die heb toen vervolgens een griesauto gekocht. En daar heb ik toen een maar ga je net, want dan loop ik toch weer even naar de politiek. Ga je net het idee van, nou, als varoorman van GreenLinks is het misschien wel goed dat ik een auto met een stekker keepje? Ja, absoluut. En die moet er komen.
Oh. Ik heb het nog net in, want ik ben dan nog zelf. Ik heb nog eens iets aan deze moet ik maar even overrijden, maar het is binnenkort is dat ik aan een water en dan moet ik zien dat ik een auto mijn stekker krijg. Ja. Oké. Nou, dan net dat van mij maat, maar het kan wezen dat je ik haast moreel fine maar van. Dat vind ik natuurlijk ik. En dan denk ik vaak zo, hè. Maar dat is ik net de meest verdelige autowerk dan in Rie. Hè? Nee, ik net- nog wat net sleutel de zinnigste, ja, ja. precies. Ja. Dus dat ken eigenlijk net. Nee. Ik zeg ik nog even naar zit maar weet je dijstig breem heeft zien. Want een soort mensen denken dat dit of een bijbaantje is, weet je helemaal niet van krijgen. Dat is net zo, je krijgt een redelijke vergoeding voor het steertewerk. Maar het is net je baan. Wat de baan al is, en ze maak even zien wat de Ljouwte kranten daarover optekenen had. Even zien, ik kan ze gauw niet eens vinden. Maar leidinggevende personeelszaken, freelance, webdesigner en personeelsadviseur. Ja. Nou, ik denk die had een soort tijd oor dat er al je nog bij kan. Nee, dat is vooral 's nachts. Dat je personeelsadviseur binnen? Nou, nee, dat net. Dat gebeurt vooral bij webdesign en dat soort dingen. Dat is vooral nachts. Maar dat ben aardigheidjes, dat laatste en dat personeelswerk, dat is jouw echte baas. Ja, precies. Ik zit in het personeelswerk. Wat voor organisatie? Ik heb bij zorgorganisaties heb ik vrij veel personeelswerk niet in. Maar ik bij reclassering vroeger bijvoorbeeld. Ik vrij lang. De reclassering? Reclassering. Maar ik als freelance bij verschillende bedrijven. Eigenlijk van alles. Ja, ik had een beetje een vaag beeld bij, maar dan denk ik dat in elk geval een man die een soort op kantoor zit. Ja. En ik spreek het al absoluut op een wijze, zat ik het. Ja. Dan viel namelijk saai. De hele tijd er binnen door in dossiers om te pluizen. Nee, dat is helemaal net saai. Personeelswerk, dat is echt vaak in het hart van een organisatie. Met allerlei verschillende belangen bij elkaar komen. Van financiële belangen, marktbelangen, meestelijke belangen, werknemers, werkjouwers, noem maar op. Dat is hartstikke spannend. Dat is dus altijd wat. Het is altijd reuring, het is altijd wat het aan. Ik ben altijd conflicten, maar er is soms hele goede oplossingen. Het is schitterend werk. Nou ja. Nou, en daar komt het misschien wel weg van pas dat ik nog wat debatteren kan. Dat je een lilke werknemer aan de telefoon hebt. Als je een beetje redderkerst verbaalt, dat is wel makkelijk. Ja. Zeg, het platenlistje, wat aan een leuk muziekje? Nou, wat ik nog steeds een klassieker vind, een tapnummer, dat is Bowie en Tina Turner, Tonight. Dat is echt ben dat jeugdhelden? Nou, jeugd wel. net, maar... Ja, een beetje wel misschien. Ik vind het gewoon... Het is gewoon voor mij is het een van de klassiekers. Tonight. Till I die, I will see
applaus voor twee grutheden, Turner en Bowie. We draaien het op fysiek van Retse van der Honing. Hij is listloeker van Green Links en de eerste in een riege van alle listloekers die dit jaar onder de verkiezings van 8 maart voorbij komen. Nou, de meeste het spits aanbieden. Dat betekent dus ik dat we in verschillende onderdeeltjes die in dit programma binnen, dat jou de eerste binnen die hiermee confronteerd wordt. En dat is eigenlijk associëren. Ik heb 24 willekeurige begrippen uit de publiciteit en oeral wij garren. Gewoon heb in het wilde wij en aan jou de taak om mij in je woord of een zin dadelijk te reageren. Wat komt er in jou op als ik dat zie? En bij 5 van die dingetjes kunnen we dan maximaal nog even weer op rondkomen. Als er reden voor is om meer te zitten. Nou, ben je er klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor. Vakantie. Hartstikke mooi, zo vaak mogelijk. Keertse. Heb ik niks mee. Aaisiekje. Nou, dat moesten we gauw maar stappen. De Telegraaf. Die lees ik alleen nog op het moment dat ik weet wel wat er schreeuwen wordt, waar ik het net mee eens ben. Zwarte Piet. Vooral met er ook in. Smartphone. Heb ik het laatste model van. Syriëgongers. Die ben ik verschillend houden. Jacuzzi. Heb ik net, maar liep me toch wel wat. Abu Taleb. Goeie burgemeester. Keepsnijn. Nou, een beetje overdreven. Evert Santegoeds. Die ken ik net. Kringloopwinkels. Hele goede dingen. Fitness. Leuk voor oren. Coffeeshops. Leuk voor oren. De Sionsberg. Die met Leuk voor oren. Met vooral Iepenloor. Ja, ik leuk voor oren. Ik hoop dat ik er nooit kom, maar met wel Iepenloor. Shinky Knecht. Nee, ken ik niet. Louis van Gaal. Vind ik een hele goede trainer. Allemachtigst eigenwijs en dat maakt het hem zo leuk. Drachten. Vind ik een groot plak, maar ik zou het toch houden. Ja, maar toch maar Heerenveen. Griekenland. Prachtig vakantieland. Johan Derksen. Vind ik een mooie bespreker. Doutzen Kroes. Dat vind ik een van de knapste vrouwen in Friesland. Waadzee. Prachtig gebied waar we heel zin op wezen moeten. De Tjerken. Ja, daar komt er steeds minder van. Hypotheekrente. Die is voor historisch leven al. YouTube. Schitterend mooi initiatief. Waar toch iedereen de kans krijgt om zich kunst op internet te zetten. Wat mij telt had wit tot er 24 wien. Oké. Nou, maximaal 4 mij op rondkomen. Wij zouden jezelf graag nog wat meer hoe ze willen. Als deze one-liners. Nou, Griekenland misschien. Dat is een soort in Nijvles citeert. We vieren helemaal dat het een prachtig vakantieland is. Ik nog. Ja, maar dat ga je er wel heel vlot even hoe zijn. Ja. Maar het is een EU-partner. Ja. En Ian deed nogal wat geld heen en Ja. werd verschillend toegebracht wordt. Ja, en misschien hebben we toch wel een beetje onderschat dat we de euro in Griekenland invoerd hebben. Terwijl dat helemaal niet cool. Je moet het letten moeten. En nou zitten we een beetje met de gebakken peren. Ja, maar dat is achterom, Shannon. Dat is mooi dat je daar verstandige dingen hoe zitten. Maar we zitten nu in het no. Ja, precies. Laten we oneindig trokken in mij het stiepje van Griekenland. Nou, net oneindig. Maar Waar houdt het op? Wat blijkt is dat het een complete bevolking net zo oer de kling aangekast. En dat werkt zich nou. Dus het is net dat wij maar eeuwig trokken met Griekenland samen wat stiepje. Wat wij net maar eeuwig met trokken kennen, is Griekenland op die manier met de kloten voor het blok zetten financieel. En dat we die economie, ik in Griekenland, een goede kans aan met. En dat houdt in dat ze daar net alleen nog meer bezinning kennen. Maar daar valt niks meer te bezinning. We hebben met de verzwaring dat ik de Griekse economie een goede kans aan krijg. Ja. En dat die mensen daar een stuk bal of kennen. En dat we daar zou eens beter voor inspannen met. Dat zullen we daar verleren met. Ik gun het die Grieken van harte. Tuurlijk. Begrijp me goed. Maar jouw politieke missie is ik dat je opkomen voor de mensen die het meeste hebben. Ja. Dan even mij maar we dan net in Griekenland wezen. Dan moeten we in Zuid-Amerika wezen, dan moeten we in Afrika wezen. Er zijn landen die mij dat geld wat we nou naar Griekenland brengen. Misschien wel volle meer jochthaag. Ja, dus we hebben nou eens goed nadenken over het systeem wat we gekozen hebben, ik monetair, of dat ik in relatie tot de Grieken, dat wel zo goed geweest is. Dus ik heb eens even met net Romsje, nou dan hebben we wel gedaan, want we met van onze fouten leren. En daar hebben we die aanpassingen op plegen. Dus wat wij die aan hebben, dat is dat we in Griekenland, die hebben sappen zonnig gelitten, dat ze daarmee ik niet meer de economie aan het praat krijgen. Nou, en dan hebben we dus in ieder geval verleren dat ze, in Griekenland, de Grieken zelf, hun economie weer goed aan de praat krijgen. En dat kerst dus net voor elkaar krijgen met bezinningen. Dat kerst alleen maar voor elkaar krijgen dat we investeren. En het is net die crisis die nou op die Griekenland is, dat is dezelfde crisis dat we hier in Nederland aan hebben. Dat is begonnen bij de banken. Die crisis praten we vooral over. Dus het onderscheid tussen Grieken en Nederlanders is het verkeerde onderscheid. Het gaat erom dat we daar waar de economie misgaat, verschilt net in Griekenland als dat
Dus Nee, maar er wordt een foute zinstelling gecreëerd. Maar dat is een mooie uitering van solidariteit. In dit Ja, geval met de absoluut. Grieken. Maar moet u solidariteit net volle verder gaan. En ik, mij bijvoorbeeld de Afrikaanse volken. Mijn partij is daar altijd heel erg voor te vinden geweest. Dat wij op een hele goede manier... Ja, maar dat is in de marge. Dat is van een hele oren orde als dat we Griekenland stippen. dat is altijd te vol in de marge geweest. Dus die kritiek die deel ik. Daar hebben we meer met waankent en meer met waanmetten. Op een verstandige manier. Dus net alleen maar gewoon geld aan. Wat nou aan de banken vooral gebeurd is. Nee, we hebben het juist verzwaren dat de economie op een goede manier investeerd wordt. In Nederland hebben we dus de bank niks typen. Al die lidse ondernemingen die nog bij de banken komen, die krijgen 0 op de kerst. Hetzelfde is wat in Griekenland gebeurt. Daar zit het probleem. En daar zoeken we echt tot een waanmetten. Jo wijzen in het stukje in de krant ik even erop dat je er voor binnen dat lidse sociale organisaties in de provincie Friesland nog subsidie krijgen. Toen bij de rekening van FSU, de organisatie die het opkomt voor mensen met een uitkering. Ja. Is dat net een beetje van de bühne? Nee, Want dat gaat natuurlijk om hele lidse bedragen. Hè? Ik dat nog. Hoeveel gaat daar niet hierheen? Ja, ik ook. Wij willen dat we aan dat beleid een miljoen per jaar uitgaan. Dat is natuurlijk op onze begroting net zo volle. Dus dan zit ik dat is wat voor de bühne. Het is helemaal niet provinciale taak toch, om dat soort dingen te ondersteunen. Nee, het is net voor de bühne. Het maakt het namelijk wel het verschil dat we die organisaties intact laten of net. Maar juist omdat het net zo volle geld is, zullen we het juist nog waar moeten. Dus financieel, het financiële argument zou daar net zo belangrijk in wezen moeten. Zodat het nog wel makkelijker wordt. Je kan heel zuiver formuleren. Het is net een taak van de provincie en dat het gebeuren. Maar dan zien wij als particulieren of als stiefje dat ook niet. Dat is een hele bestuurlijke discussie. Hè? We hebben... vroeger hebben ze een hele belangrijke commissie gehad en die heeft van alles uitgevonden. En zei, ja, dat is een gemeentelijke taak en dat is een landelijke taak. En dan met de provincie zitten we net mee bemoeien, die met zich eigenlijk alleen maar wegen bezighouden. Op het moment dat er jarenmoeder in deze provincie voorkomt en ik zit in de provinciale steden, dan komt mijn partij en ik kom daar dan voorop om voor te zwaaien dat we daar wat aan doen. Ja. En of dat nou een eerste commissie Lodders betocht heeft dat het een provinciale taak is. Nou, de commissie Lodders heeft mij niks vregen. Ik vind dat het dan wel een provinciale taak is en daar steek ik dan niet voor. Er voel mij nog wat op in dat direct reageren. Toen ik zei smartphone, toen zei hij, ik wil eigenlijk altijd het nieuwste type hebben. Ja. Wat een rare afwijking. Ja, natuurlijk is dat een rare afwijking. Waarom is dat zo? Toys for the boys. Nee. Ze hebben al gelijk. Ja, nee, dat is ik zo. Waarom had je die laatste smartphone houden? Ligt mij dat dus uit? Hebben denk ik. Ik vind het prachtige dingen. Hè? Vooral die Android systemen. Daar kerst echt van alles mee dwaan. En dat vind ik wel leuk. Ja, maar dat ken je mij het op in je laatste type ken dat ik. Ja, dat is zo. Dat ken ik. En dan mag je weer een paar €100 uitgaan om die lijst te houden. Ik doe dat altijd. Dat is mij van mij, maar ik wil graag weten waarom. Ik keep dat altijd het laatste model. Ik bedoel, dat voer ik dan net uit. Maar ik weet wel ongeveer wat de meeste modellen binnen en ik weet ongeveer wat ze kennen. Ja. Je wist net waar Shinky Knecht is. Nee. En wel waar Doutzen Cruise is. Ja. Shinky Knecht is een short tracker. Oké. Op wereldniveau. Zo gezegd. Ik sla de sportbijlagen regelmatig hoor. Oké. Ja. Moet ik eerlijk zeggen. Dus daar komt het van. En fitness wie ik van oor. Ik doe zelf net aan fitness. Het zou wel met hem misschien. Iedereen met een fitness aan. Iedereen met een sport aan. Helemaal weer. Maar ik heb zelf altijd goede smoes om het net te doen. Maar ik ken dat ik Chinjo keren omdat GreenLinks nou krijgt zo'n partij is die het vaak met het vingerke zijt in oren hoe het mat. Want we moeten milieubewuster en we moeten zuiniger en we moeten zus. Dus, alleen dan gaat het dan dichter bij jezelf komt. Ik moet meer bewegen, maar ik dat net. Ja, dat is ook zo. Dat wij op een andere manier onze economie inrichten moeten. En dat wij op een andere manier onze techniek inzetten moeten. Zodat wij nog een planeet houden. Dat is een hele verstandige keuze. Dat hebben we vooral gedaan. Dat is net met vingertje. Dat is gewoon een vaststelling die smijtjes en van daaruit best die proberen politiek te doen. Iedereen vindt dat ieder mens moet bewegen met enzovoort. Maar niks is zo meestelijk als GreenLinks. Dus de fouten om net te hoeven sporten die bekomen bij ons krijgt ze volle voor de partijen. Geloof dat maar. Maar ja, je kan natuurlijk zitten van dat is voor sommige mensen is zelfs een missie, een soort bewegen en sporten en dit en dat. En die heb ik helemaal gelijk met vooral gedaan. Maar het is ook zo gezond en sterker, het is ongezond uit net door. Klopt. Dus ik wil altijd maar de trap. En dat is heel te praten. En dat is heel dan red ik zo vol mogelijk. Ja. Maar ik doe zelf net actief aan sport. Ziet er nog andere dingen niet? Daar wil ik nog wel graag even wat zeggen. Want ik heb begrepen dat in elk geval de Sionsberg, dat ik prominent neemt in je campagne. Ja, de Sionsberg beteren benamelijk. Ja, iedereen praat natuurlijk over de Sionsberg. Ik vind dat de Sionsberg intact bloemet. Maar
het feit dat de Sielenberg zeg maar, zo bedreigd wordt, dat is natuurlijk de uitkomst van grote keuzes die ik landelijk maken ben. Hoe we omgaan met gezondheidszorg, met vermarkting, met kosten, baten, eigenlijk op de korte termijn. En wat we eigenlijk nog steeds net hebben, dat is dat we een echte visie hebben hoe zorg, van hoe we de zorg in Nederland goed organiseren met en dat we daar een goed financieel draagvlak onderhouden. Dat hebben we in Nederland net goed georganiseerd, is net clear. En een van de uitkomsten daarvan is dat ziekenhuizen in zogenaamde onrendabele gebieden, dat die dus het leertje leven. Ja, en daar ben, Maar ja, dat gaat misschien ook wel te krijgen, omdat mensen die in die omkrieten wijden, als ze een serieuze operatie zitten, je dokter, breng mij naar jou. Nou, zo, ik zei net, dat in elk ziekenhuis alle ingewikkelde operaties dames, dan moest ik een operatie in ziekenhuizen soms vaker doen om goed te wezen. Dus op het moment dat die minder vaak voorkomen, is het heel logisch dat ze dat concentreert, zodat die operaties op dat plak ik het best uitviert verkennen. Dus volgens mij een Hasses die zei dat dat net zo dwaan moest. Waar het om gaat, dat is dus in de omgeving bereikbare zorg is voor iedereen. En die voor iedereen even toegankelijk is. Daar gaat het om. En wat nou bij de Sielenberg gebeurt, is dat uitgangspunt zeg maar onder druk komt te staan. Dat vind ik heel slim. Dat renden we naar het eind van het programma. Zit dat we in je plaatsje oerslaan. Dat weer het plaatsje van de dijk trouwens. Ja, nou, dan draaien we dat naar jou nog even. Want ik wil rond de oer horen van de Dremen van Friesland. Het zit hier de hele tijd al achter u op een scherm te draaien. Het is een beetje zeg maar, het paraplu-begrip dat wij broeken om de meesten van Utrechtse provincie de Friezen aan het denken te brengen over van welke kant zullen we uitmaken. Wat binnen uw grote idealen voor deze provincie? En het idee is om ze dan uiteindelijk aan de coalitiepartijen aan te bieden van dit willen de Friezen graag. Dit zorgen ze als haar dremen. Wat is jouw dream voor Friesland? Ik heb er heel volle. Ik heb een dream dat we in Friesland we beginnen bij de band dat elk band even volle kansen krijgt, goed onderwijs krijgen en vak leren kennen. Dat we in Friesland ik aan het werk komen kennen. Dat we in Friesland net alleen nog op het voerend gebied goede banen scheppen, maar ik op een innovatief gebied, dat we goed onderwijs hebben, dat we een universiteit hebben in Friesland, dat we het landschap bewaren kennen, dat we de biodiversiteit, de planten en de beesten dat we in stand houden kennen, dat we de grijdenvogels bewaren, dat we een goede sociale samenhang hebben, dat we jarmoeden uitbannen, dat iedereen voor zijn breedwerkje kent in Friesland. Dat is best een paar dremen die in mij opkomen. Dus, ja. Nou, dat binnen nogal wat. En hoeveel daarvan kan via het provinciaal bestuur gerealiseerd worden? Laten we zeggen. De kerst eind. Net zo'n dik zo. Nou, zo wist wat het is. Dan wordt hij altijd vragen, wat beloof je hem nou precies? En eigenlijk is het alleen maar beloven dat ze de stjonken er best voor is doen. En dat gaan we doen. Ja. En als wij voor Friesland de Grijdenvogel bewaren kennen, de Kiewieten en de Grutto's, dat ze heel erg houden hingen. Ik van orenpartijen en wat we daar voor oren hebben om dan uiteindelijk dat te wonen. Wij zetten daar verschrikkelijk op in. Maar het zal net alleen nog een nieuws lezen of we dat realiseren kunnen of net. Maar het is net vreselijk frustrerend. Dat je zou ook griezelig, je stjonken de BS door. Je maakt je net alleen een goede plan, maar je verdieren je dat ik mij verven in de steden. Als beste die beter neffens de oren steert te leden. Maar het komt toch hoors. Omdat je hem getaald meertig, 12 van de 43, vestel iets binnen. Ja. Is dat net heel vervelend om dat altijd maar weer te constateren. Een mooi verhaal, maar dat over de hoors. Nou ja, soms wel. Soms wel. Maar dan moest toch een keer met de kapskeuts in Oorderijs. Moest gewoon weer aan de gang in. Als je gefrustreerd van rakkest, dan moest er direct mee stappen. Dat heb ik trouwens ook altijd zijn. Toen ik in de politiek kwam, toen heb ik gezegd van op het moment dat ik er nachts wekker voor lees, of we er zagrijnig van, dan hou ik er mee op. En natuurlijk balst daar wel eens van. Natuurlijk was ik een goed plan. 50.000 hierwenningen zenderpanelen erop zetten. En dan werd het uiteindelijk het uitvierd. En als je het eens op les vindt iedereen dat nou ineens in de verkiezingen. Komen ze direct maar. En dan pikken ze die ideeën en dan hou ik. Daar best dan natuurlijk wel eens zagrijnig worden. Ja. Dat het gebeurt is wel gauw is. Maar aan de andere kant denk ik, het slaat toch aan. En we gaan toch de goede kant op. Dus we gaan gewoon vrolijk terug. Ja. Er zitten haast een oren te praten en het wordt wie moenen is naar het in je val. Nee, dat is... Vind je dat spietig of ben je er blij dan? Ik ben er het liefst beetje van stikken, maar een beetje blij dan. Oh. Nou, dan maken we nog maar even hoe maar waarom? Zit je in een spagaat? Nee, wij zitten helemaal niet in een spagaat zelfs. Mijn partij heeft het hele debat hebben wij misschien wel wat makkelijk staan. Want iedereen denkt van en vindt van GroenLinks dat hij voor wie moet binnen. Dat ben ik wel. Maar we hebben misschien nog wel meer eisen gesteld dan alle woorden partijen bij elkaar. Aan welke voorwaarden dat dan verdwaald met. Maar wij hebben geen
wij hebben die interne discussie net zo heel bot gehad. Ik in uw achterban komt het voor dat meest zeggen om landschapsreden geen wiemoens. Dat komt in elke partij voor, hebben wij ook. Ik op ledengeerkomsten bij de geerstelling van het verkiezingsprogramma hebben wij intern die discussie viert. En het jerk zat te wijzen trouwens. In elke politieke partij is dat aan de hand geweest. Maar ik vind dat er een verschrikkelijk slecht besluit genomen is. Ik vind dat partijen weer futkropen voor hun verantwoordelijkheid. Ze hebben dingen tas zijn of beloofd die ze dan uiteindelijk naar doorgaan. En dat is mij wel heel botsig van. Ja, misschien dat we daar met die oorpartijen dan nog wel even gaan in campagnetijd en dan is het met zelf in de discussie vol te bedden brengen. Het rent naar het eind van het programma. Het betekent dat we dadelijk nog wat muziek van Vivaldi draaien. Ja, leuk hè? Maar in elk geval is het dat mooi Jelle Hiemstra hier zit van Friese Koers. Ja. Hij zit in de Steerten, is er toen inkwam van de PVV, maar al redelijk gauw ik voor hemzelf begon onder de naam Friese Koers. Morgen een oeren praten met hem. Van de jong praat ik dus een oeren met Retse van der Honing. En de vraag is tot slot, hoeveel zitten? Draaien. Je binnen drieën. Ja. Beskieden, maar toch. Ja. Retse van der Honing, dank u wel. Ja, dank.